Hey, Chase! Ik zag je net op tv. Je zag er wat bleekjes uit. Heb je een aanwijzing gevonden? Ja, het spoor leidt naar de Albatros-gevangenis. Weet jij hoe ik daar kan komen? Oeh, dat zal de commissaris niet leuk vinden. Hij heeft de zaak van Rex' ontsnapping gesloten. Maar hij hoeft er toch niks van te weten? Ik weet niet. Ik zal het hem vragen. Nee, wacht! Is er een manier om daar te komen zonder dat de baas het te weten komt? Nou, er is wel een manier. Eerst neem je de veerboot van de pier achter het politiebureau. En dan? En dan zeg je niks tegen de commissaris. En dan... Bedankt, Frank. Ik spreek je nog wel. Oké, succes! Oh, en doe Ellie de groeten van me, als je haar nog spreekt. Bluffbeard? Chase McCain! Ah, dat is lang geleden. Ik zag je vanmorgen nog. Ja, 6 uur geleden. Wat doe jij hier? Ik heb besloten iets nieuws te proberen. Ik ben nu kapitein van de veerboot die schurken en zeeschuimers naar de Albatros-gevangenis brengt. Mooi, de veerboot. Waar is hij? Ik heb hem laten zinken. Je kunt zeker niet even een nieuwe voor mij bouwen. Hey Ellie, hebben wij toevallig nog een paar superstenen liggen op het bureau? Ik moet de veerboot weer in elkaar zetten. Heeft Frank hem soms weer bestuurd? Vreemd genoeg niet, nee. Oh, oké. Ik zal je scansoftware voor je updaten. Oké, als het goed is, kun je nu je zakcomputer als datascanner gebruiken. Dan laat hij alle superstenen in de buurt zien. Tik na dit gesprek op de datascannerknop van je zakcomputer en volg de aanwijzingen. Bedankt Ellie. Misschien moet ik maar piraat worden. Ik klink wel een beetje als een piraat. Hoewel, ik ben allergisch voor papegaaien. Jij hebt mijn hachie gered. Zeker weten. Klim aan boord, dan zetten we koers naar de Albatros-gevangenis. Oké. Misschien halen we deze keer zelfs wel de overkant.
Goed om te zien dat de beveiliging hier op orde is. Dan laat ik mezelf wel binnen. En dan ga ik op zoek naar Blue. Wat is dat? Nee? Yo, politieman! Doe je veldwerk maar ergens anders. Niet op ons basketbalveld. Hey, goed werk, man. Taal is echt jouw ding en zo. Voor echies. Als dit jullie basketbalveld is, waar is jullie basketbal dan? Gejat door een stel supergemene pestkoppen. Die waren echt niet aardig. Als ik hem voor je terugbreng, mag ik dan naar binnen? We zien wel. Ik beloof niks niet. Oh man, dat was een dubbele ontkenning. Je stelt me teleur. Ritsie, wat stinkt er zo? Hoe is het ermee? Ze is echt aardig. Ik stamp je plat! Dit is niet eerlijk. Oké, kom maar op dan. Jongen, jongen. Vandaag is niet mijn dag. Oké, ik geef het op.
Je hebt hem! Oké, eerlijk is eerlijk. Kom maar binnen. Hey, ben jij Blue? Ik heb me wel eens beter gevoeld, ja. Ik ben Chase. Men zegt dat jij meer weet over Rex Fury. Rex Fury? Die vent is me nog wat schuldig. Jij hielp hem ontsnappen. Waarom zou ik dat doen? Rex was mijn grootste klant totdat hij ineens verdween. Ik krijg nog noppen voor een bubbelbad. Weet je hoe moeilijk het is om zo'n ding naar binnen te smokkelen? Over smokkelen gesproken. Voorzichtig met Haywoods nieuwe auto. Ja, tuurlijk, Blue! Hoe is Rex dan ontsnapt? Ja, dat is de vraag waar iedereen mee zit. Maar niemand mag zijn cel in om daarachter te komen. Zelfs de politie niet. Dat is vreemd. Maar jij en ik willen Rex hier allebei graag terugzien. Dus ik heb wel een idee. Als jij een paar spullen uit mijn cel haalt, bel ik je hiermee op om je meer te vertellen. Dat is een croissantje. We mogen hier geen telefoons hebben, dus die zit erin verstopt. Zet je nummer erin. Oh. Zo. Ik hoop dat je plannetje werkt, Blue. Hey, ben jij niet... Nee, die ben ik zeker niet. Stel dat zijn advocaten dit zien. Wat is er, Haywood? Ben je niet blij met je nieuwe auto? auto? Bisschop, dat is mijn pet. Wel verdraaid. Ik ben veel te oud om nog achter zulke jongens aan te jagen. Kan ik helpen? Als dat zou kunnen. Denk je dat je deze jongelui weer in een cel kunt krijgen? Ah, dat is zo gebeurd. Goed gedaan. Kan ik jou ergens mee helpen, agent? Ja, ik wil graag een kijkje nemen in de cel van een gevangene. Hij heet Blue. Blue? Oh, die zit hier al bijna net zo lang als ik. Ik krijg vaak een stukje van de taart die zijn moeder voor hem bakt. Er zit altijd een raar smaakje aan. Zo, ik ga even een dutje doen. Ik moet wel alert blijven, dus ik doe minstens 4 dutjes per dag. Ik heb nu wel spijt van een paar keuzes die ik heb gemaakt in mijn leven. Had ik mijn school maar afgemaakt? Ben je binnen? Ja. Oké. We moeten snel zijn. Er zijn bewakers in de buurt. Zodra je de spullen hebt, moet je in het kantoor van de directeur zien te komen. Wat? Dat is de enige manier om in de cel van Rex te komen. Wacht,
Yup, dat is Blue. Hij praat altijd tegen croissantjes. Oké, nu is je kans. De deur die je moet hebben is op de tweede verdieping, aan de rechterkant. En ik hoop voor je dat de directeur er niet is. Ik krijg je nog wel, politieman. Je hebt mazzel dat er tralies tussen ons in zitten. Mij hou je niet binnen. Zeker niet op zo'n mooie dag. Je kunt me hier niet eeuwig opsluiten. Ah, nou mis ik al mijn favoriete tv-programma's. Ik ben onschuldig. Laat me eruit. Kom op, geef me nog een kans. Je hoort nog wel van mijn advocaat. Eigenlijk ben ik heel aardig. Ik zal het je laten zien, als je me maar eventjes vrijlaat. Dit is in ieder geval beter dan die isoleercel. Chase, dit is heel belangrijk. Wat is er? Denk je dat Ellie me leuk vindt of niet? Frank, ik ben in de gevangenis, weet je nog? Ik probeer te achterhalen hoe Rex is ontsnapt. Oh, sorry. Maar ja, ik denk dat ze je wel leuk vindt. Joepie! Chase, ben je binnen? Ja, de directeur is net een deur aan de andere kant van zijn kantoor ingegaan. Dat is een privé-wc. Blokkeer de deur. Er zit in het kantoor een geheime lift naar de cel van Rex. Maar hij zal je dan nooit laten rondneuzen. Begrepen. Haha, die komt er voorlopig niet uit. Hallo? Is daar iemand? Nee, ik heb je al gezegd dat ik niemand binnen heb gelaten. Zelfs die dwaas van een Dunby niet. En ik wil ook niet dat jij hier terugkomt. Nee, natuurlijk bel ik niet vanaf het toilet. Ik moet ophangen. Wie is daar? Wat gebeurt daar? Zit je soms in mijn kluis?
niet aan mijn platen komen. Ze staan op alfabetische volgorde. Als je aan mijn platen zit, zwaait er wat. Vooral de operaplaten. Die zijn alleen voor mijn oren bestemd. Wat gebeurt er allemaal? Ik weet tot op de dag van vandaag niet waar die Italiaanse dames over zongen. Ik weet ook niet waarom die mannen met elkaar dansen. En waarom heeft hij een jupon op zijn hoofd? Er is heel veel dat ik niet weet. Laat me eruit! Laat me eruit! Is daar iemand? Laat me eruit! Ah, een geheime ingang achter een schilderij. Een klassieker. Dit is vast de cel van Rex. Een zandzak en fitnessapparaten? Geweldig. Het laatste wat we willen is natuurlijk slappe boeven die makkelijk te arresteren zijn. Hé jongens, weet Rex dat jullie zijn bubbelbad gebruiken? Sla je op je bakkers! En? Heb je de privélift van de directeur kunnen vinden? Ja. Wauw. De cel van Rex is luxer dan mijn flat. Ja, vooral dankzij mij. Nadat de directeur hem de grootste cel had gegeven. Wat verwachtte je daar eigenlijk te vinden? Hij had waarschijnlijk haast toen hij ontsnapte, dus ik dacht dat er nog wel bewijs te vinden zou zijn. Succes met het zoeken naar Rex, Chase. Als je hem vindt, doe hem dan de groeten van Blue. Een jukebox in een cel? Ik weet niet wat erger is aan Rex. Zijn misdaden of zijn muzieksmaak. Aha, nog een verborgen schakelaar. Wow, ik ben blij dat ik daar niet op zat. Dat was de... Een geheime ingang achter een schilderij. Een klassiek... Wacht even, dat zei ik net toch ook? McCain! Directeur Stonewall belde net. Ik zal niet herhalen wat hij tegen me zei, maar het was niet aardig. Het was hij, kneuter. Volgens mij heeft Rex deze hamer gebruikt om een tunnel te graven. Hij komt uit de Bluebell-mijn. Hier ermee. Als er nagedacht moet worden, doe ik dat. Oh! Interessant. Het is een hamer.
En waar komt hij vandaan? Onmogelijk te zeggen. Maar de Bluebell-mijn lijkt mij een goede plek om te beginnen. Er is daar laatst een lading spullen gestolen. Ik ben al onderweg, commissaris. Even wachten, McCain. Sheriff Huckleberry heeft die zaak. Jij blijft weg bij die mijn. Dat is een bevel! Hey, commissaris, mag ik een foto voor de krant? Zeker weten dat hij dit niet heeft gebruikt. Lach naar het vogeltje.